Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra, Rabobank en Wiertz Company. Ja! Madame Cool, Madame Cool, Madame Cool, Madame Monsieur, maar ik geloof het leuke oer. Begin nu wel vast, toch erin vast, Madame Cool, Madame Cool, Madame Cool. Jongens, kom maar. Hij is het. Ja, hij ben ik met de oude doevenpiet van de Dols geweest. Kom maar. Oh, Hemelherrgott, zakkeron. Dat is een richtig vies, vuchtig loog, hé. En sinds wanneer hast du dat problemen met? Guten Tag, haben Sie alles gut gefunden? Wat zou er je velles? Je velles? Kunnen we niet gewoon Maastrichts praten? Wat zet ze om? Kennen we niet gewoon Maastrichts praten? Oh. Ja, zeg hij, wij zijn hier de nieuwe huurders. Oh, ook een dame? Ik dacht dat er alleen 2 heren zouden zijn. Kan toch gewoon plat?
Oh, lekker. Dus Geers heet dat van dat uitzendbureau. Ja. Ja, dit is het. Jazeker. Ja. Maar als even gezien met mij met kan lopen, dan kan ik u het sleuteltjes regelen. Ja, kom maar, ik ben toch al hier boven. Ik loop wel met. Oh, Ron. We moeten voor hij ooit een artiestenbureau beginnen. Ik, de kapperszaak, toen de carnavalswinkel. En hoe daar poetig hij. Mijn god, wat kost dat niet allemaal? Lieve Johnny, du moet vertrouwen op mijn vingerspitsengevoel, jongen. Ja, daar vertrouw ik al die jaren op. En kijk eens waar we zitten. Zeg Ron, lieve schat. Wens toen nu multimiljonair zou zien, zou het dan nog allemaal van mij houden? Jazeker zou ik van die houden. Jazeker, maar ik zou dich wel missen. Maar wat best het toch in het leven? Luister Johnny, de artiesten van Limburg, die waden op ons. Ja. We make them great again. Ja, me too! Make him great again, ja! Gadver, smerig holly, die spinnenwebben en die vies vettige zwerfkatten. Blech. Wie leeft net een geslisting ogen, vullen de fantasie en feel the vibration. Een artiest moet kunnen dromen, en ik kunt ze nergens. Nee, wij zijn wiet gekomen, zal ze zeggen. Door André Rieu, de hou zo'n grote droom dat hij zijn Stradivarius een onderpand had gegeven bij de Rabobank. En kijk eens wat hij nog steekt. Ja, op de Friedhof. Met die kleine Romeintjes. Dus Johnny, ik ga in ieder plaatselijk suffertje Ja. en iedere lokale zender heb ik een advertentie geplaatst. Nieuw Limburgs talent gezocht. Make your dream come true. Ja. Ik droom al jaren als een carrière als zangeres. Maar neem eens uit me staan. Logisch, wist de kling. Weet je wat ik nog al jaren van droom, Netteke? Ik zou gerust bij de wieleramateurs van Limburgs mooiste, zou ik ger rondemester willen worden, ja. Maar ja, dan moet ze zo streng wielerpekske aan, zo strak, en dan is ze nog ganse klimbimba. Oh, wens toen met in de klimbiem langs de weg steeds, wat? Ja. Viert dat peloton, zo snaggen wij echt er berm erin. Oh, genderneutraal, het is me egal. Ja, en van ons, weet je, heutzudags niet meer, moet ze nu zitten of moet ze nu staan bij het wildplassen? Ah, jongens, dromen we maken, toch eerder dromen. Ah, ja, dromen, Ron. Oh, weet je wat ik nog allemaal van droom? Is van ons eerste nacht samen. Oh, weet je dat nog? Door was mijn eerste. En dan vangst mij zo'n sportieveling. Ron, weet je nog wat ze tegen mij zag? De zags. Kruifie tegen mij. Kruifie? Ja. Du wordt mijn nummer 14. Oh, Dat weet ik. Maar hier ben ik net gekomen. oh. Dan is het dus toch wel wat ze van dich zagen. Dat ze gans kerk was gehad. Ja, maar zo goed is Kerker ook wel niet. Johnny, als artiestenbureau, we hebben Ja. voor artiestenfoto's nodig en die geest doormaken. Pas op, dat is een dure camera. Ja. Wat? En net de telefoon. Oh, de telefoon, Netteke. Oh my god. Ja, hallo. Ach, toch gadverdamme vies te meer horen tegen kat tegen weg. Oh, sorry. Nee, ik had het niet tegen u. Nee, hoor. Sorry. Een ogenblikje, een ogenblikje. Wie heten we? Nee. Wiets uitzenden. Wiets uitzenden. Wietsen. Hallo, u spreekt met Wiets uitzenden, artiesten uitzenden en nog veel meer met het Netteke. Wie zegt je? Oh, goh. Een ogenblik. Er staan een paar artiesten boven, maar die weten de weg niet. Dan loopt meteen een roper en holde naar af. Trek ze hem voor ietsje omzet kwijt. Ja, zeg je, een ogenblikje. En verroer u niet, ik kom u direct ophalen. Dag jong. Kom even, ga mijn sierolkjes in mijn oog holen. Ja, dat zal wel. Maar mevrouw verzint een groot artiestenbureau.
En voor een zin die het wachten op grote artiesten, daar heb ik nog helemaal geen tijd voor. Ja. Ja, maar ik wil zo graag een auditie doen. Ja. Want ik heb laatst ook bij de opening van het hondenuitlaatveldje van de Vinkenslag heb ik ook maar gezingen. Mevrouw, daar heb ik nog absoluut geen tijd voor. Ja, telefoon, dank u wel. Wiets uitzenden met de Wiet zelf. Met Ron zelf. Hover, van L1 van de 11e van de 11e. Oh. Die kennen we geen Maastrichtse artiesten vinden die gratis willen optreden op het Vrijthof. Ja. Oh. Ja, zeker met Hover. Ja, zeker kan er helpen. Genoeg artiesten in de portefeuille. Maar die komen huidsdaags niet meer voor niks, hoor. Nee. Ja, ik ga nog bellen. Ja, kom ik op terug. Jo, Hover, tot ziens, hè. Dat is niet verkeerd. Zo. Wat? Viesbiesten. Zeg maar gewoon even een vraag over het apparaat. Waar moet nu dat fotorolletje in? Oh my god. Toch krijg eens voorbij, Johnny. Dat is een digitale camera. Je hoeft alleen maar op dit knopje te duwen. Ja. En voor de rest overal met de vingeren van afleven. Ja? De wet zal ik dat zo moeilijk vinden. Zeg, kijk uit op de trap, hè. Het is toch een erg stiel. Zeg, Willemien, zit de vee wel goed? Ik weet het niet, het stinkt hier wel een beetje. Ja, weet je, ik heb me Gure laten vertellen dat die mannen van Omroep Limburg, dat ze die goed kennen, dus... Goeiedag. Een vraag, wie hebt hier van ons gehoord? Wij gaan op Weert FM een oproep dat je op zoek wordt naar nieuw Limburgs talent. En wij dromen er al jaren van een keer door te stoten. Ja, doorstoten? Sorry. Wat? Welkom bij Wiets Uitzenden, het enige adres voor succes. Ja. En ik heb net nog een belangrijke klant aan de lijn gehad voor een optreden op het Vrijthof. Hè? Ja. Dus ik zou zeggen, begin maar. Hier is het podium, hè. Het is nog een klein beetje geïmproviseerd, maar ja, goed. Zeg, wie heeft de band? Wij zijn duo, Mark en Willemien uit Weert. Uit Weert? Veel zeggen toe zal jaren, dit kleine niet eert, moet sterven in Weert. Ja. Het wil ze niet. Please, start the show. De schivers in klaar en ook de wagens zeer af. Trommels en trutten zijn gestemd op af. Het podium longt, dus het valt de dinsdagsdecor. Geliefd gestemde mensen, geen droom meer echt wordt. Je moet een beetje weg van links naar rechts. Weken moeten wachten, ongeduidelijk zonder speed. Wij mogen gewoon genieten van de vasteloventijd. Het spel van vastelovend, ieder lied zich rol. Het spektakel kan beginnen, als echt het sleutelrol. Artiest en publiek, kleurenspel en muziek. Niet gewoon maar uniek, dit maakt Limburg uniek. Wij nemen ik met in Oosttheater van de vastelovend. In Oosttheater van de vastelovend. Er zat de eerste rang, het plaats voor iedereen. Hoe Mariekes dansen, jij met de prinsen kunt chansen. Geef je een nachtegaal, de Curaïne, Limburgs nog mee. In Oosttheater van de vastelovend. Bedacht ons leven hier, een rol voor het plein. Ook hier in het theater, er zijn nog altijd mensen die met doen aan de vastelovend. Ook opa Jacques. De vliegende merken, opa Jacques zal op. Dat voor jobs zien gemaakt, nooit het geheim in zien schop. Nog een ballon en zijn creatie is klop. Doet mij met een optocht voor het 50ste jaar. Speelt zijn deel in een theaterstuk. Een zoveel schoens brengt je het blij geluk.
theater van de vaste loving. En zo op de eerste dag het plaats voor iedereen. Voor Mariekes dansen, jij met de prins een chance. Geeft je de nachtegaal de kleur aan ieder winterste vrij. In ons theater van de vaste loving bedacht ons leven hier een ronde goed en blij. En in al die Limburgse dorpen en plaatsen trekt ook elk jaar weer een optocht. Maar wie het volgende goed aan doet. De optocht de trekt je en het publiek weer vermaakt. De stralende zon die met die dag niet verzaakt. De spuugter bekeken een beeld van simpel geluk. Een prachtig moment, dat brengt ons even van stuk. Dit vastelovendspul brengt mensen bijeen. In Limburg zit nemen samen. Oké, je moet nog met plaatsen en hoe la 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 zingen. Dan gaan we met snel, hè. Fantastisch! Wat een auditie! Echt werkelijk fantastisch! Ja, en ook een geweldig- echt theater! Ja, en ook een fantastisch pleitje, Ron. Echt Ja, waar. en ik moet zeggen, ik vond het ook best wel een goede performance. Ja. Ook nog man en vrouw, samen, met z'n tweeën, zeg maar. Dus niet alleen. Nee. Niet solo, hè. Niet uno, maar zeg maar uno duo. Ja. Jawel, ik zie er wel in. Netteke, contractje. We hebben nog geen contract. Schrijf even naam en adres erop, voor sturen het wel op, hè. Kom maar even met. En houd ik eens voor alle zekerheid 11-11 vrij. Zo, schrijf maar even hier die telefoonnummer handtekenen. Zeg ik nog eens, schat. Zit je echt samen een koppeltje? Jazeker. Oh, jammer. Ik ben met Ron ook al jaren een koppeltje. En slechte en nog slechtere tijden. Ja. Zeg, en roep ons niet aan, hè. Wij roepen jullie wel aan. Nou, Dag. hartje, hè. Hoi. Tot ziens. Dag, Ja, Hotje. dankjewel, hè. Kom maar toes. Ron, ik wil het heel even met zich hebben. Doe als baas en ik als werknummer, die me al jaren te pletten voor u werkt. Ja, dus zo net, ik moet de contracten nog maken. Ik krijg dat ding net aan de... Kort. Oké, Kort. luister. Een jaar heeft 365 mogelijke werkdagen. Dat klopt, hè? Dan heb ik 2 dagen in het weekend vrij. Dat blijven er nog 261 over. Dan werk ik per dag 16 uur niet. Dat is 170 dagen bijeen. Trek ik er weer van af. Dan blijven er nog 91 dagen over. Dan drink ik ook nog zo elke dag 30 minuten een tasje koffie. Dan blijven er nog, dat zijn dat 23 dagen, blijven er nog 68 over. Dan lunch ik nog een uur per dag. Dat zit 46 dagen, blijven er over 22. Statistisch ben ik ook maar 2 dagen in het jaar krank, blijven er over 20. Van die 20 hebben we 4 feestdagen, inclusief de 3 vastelovensdagen. Ja. Dus, nou, blijven er over 15. Van die 15 heb ik 14 dagen zomervakantie. Blijf over 1 dag. Ja, en wat is de vraag?
Kan ik die morgen vrij hebben? Ik heb een date. Hast du een panna? Verhand hij een zaak erin. Man, we zijn gerade begonnen. En een date. Nou, wie moet ik dan aan een kerel komen? Weet ik niet. Moet ik dan soms met Adam zoekt Eva meedoen? Oh, Adam zoekt Eva. Hast ze dat ook altijd met die Adams en die Eva's? Dat is zo tegenvallen, wenn ze de kleren maar aanhouden. Ja. En die laatste aflevering, dat kunt me toch zo'n schöne nakje jong. Hoe te golven met een enorme minderwaardigheidscomplex. Ja, dat had ik ook allemaal, wenn ik uit het koude dompelbadje van de sauna kom. Ja. Vrouwen kijken naar andere dingen als naar kerels. Ik kan je verzekeren, vuur kijken naar hetzelfde. Ja. Daar werd geboemst. Oei, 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 oei. Ik zal eens even kijken wie daar is. Oh, wie klopt daar, kinderen? Als de deurwaarder ons maar net al gevangen had. Johnny, huren met die flauwgrapjes. Wat had ze nu aan hing, jong? Dat zijn special effects. Kijk, hé. Dat houdt ze net voor wat waarom. Nee, dat klopt inderdaad, ja. We zijn het nieuwe artiestenbureau in Limburg. Echt waar. Weet je dat we achterom in die gats ook nog een ingang hebben? Zeker net, ikke. Je hoort nog wel in radio. Valt in radio. En RTV Maastricht. Dat we vandaag auditie moesten komen doen om te mogen optreden. Ik luister in de gezet. Ah, kijk, de campagne werkt. En ik heb koffies gehad in Maastricht. En ik wil nu eindelijk eens doorbreken. Hey. Oh, wat fantastisch dat u auditie komt doen. Vraag me wel eigenlijk af, al die artiesten uit Maastricht die momenteel Limburg afspelen. En daarbij dat vreselijk langzame tempo. Waarom? Geef ze nu een kans. Ja, Doe weet het maar nooit. Ik let wel op de performance en op de kleding. Doe maar de foto's, Johnny. Ik let wel op het hele pleitje. Nee, gewoon het gezegd dat ik het pleitje mag. Jongens, let maar niet op hun. Begin maar gewoon, joh. Een ogenblikje. Wat is nu? Ron, ik heb tegen meneer Hover gebeld. Misschien kan hij met luisteren. Oh, Hover. Voor optreden op het Vrijthof. Wow, super! Op het Vrijthof, eindelijk! Zo. Ja, wie begint er? Veel van Kom zie kom zo, springen wel als eerste de bühne. Oh jee, ja, Hover. Dat kunt het, hè. Ik zou zeggen, please, start the show. Goeie arm in de lok en even op je lid. De sfeer die zit al hier goed in de druk in de zaal. Het feest is al begonnen, dus we springen allemaal. Doe op springen met z'n allen, gaan ze tuintje op en neer. Zwijgen met die armen, dat je trap waarop alweer. Doe op springen met z'n allen, gaan ze tuintje in de kat. Dit is een super feestje dat de kinderen niet gehad. Stop maar, dankjewel. Dank je. Ik vond het maar, kom zie, kom zo. Ja, en ook die eng boksenpief is veel langer als de anger. Je moet wel netjes omzomen. En ik vind ook dat je meer gebruik moet maken van het hele podium. Meneer Hover. Het gaat er niet weer, wat? Nee, wat? Leuk! Ja, zeker leuk! Ha, dan moet ze er gaan kijken. Dat zijn rastpaardjes. Maar die komen niet voor 20 consumptiebons het Vrijthof afvregen. Nee. Maar wat, verhand nog meer, blijf hangen, wat? Hover, ik zet zich even op livestream. Eén moment. Jongens, even allemaal zwaaien naar meneer Hover. Dag, meneer Hover! Dan loopt het dan door het beeld. Kom. Ja, maar ik ben ook van Maastricht. En ik wil ook auditie doen. En ze zien me kijken hoe het niet stom. Dat herken ik. Ik kreeg er shit van die vrouw nu, werkelijk.
Oh, is het duur? Ja, hallo, veel willen ook auditie doen. Ja, jongens, we zijn hartstikke druk momenteel, dat gaat nog niet. Kan Anna die mannen helpen? Ja, ik regel dat wel even. Kom maar even met me met. Kom maar even met me met. Jongens, we hebben drugs. Volgende. Zo, vergunt hij naar achter Volgende. het kamertje. Ja, daarachter. Mijn naam is Mr. Loco Loco en mijn liedje het Loco Loco. Loco Loco. Please start the show. Loco, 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 sing maar met mich mit. Loco, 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 kan er niet naar bed. Want in de sterren steht geschreven, tiefens vandaag, de schat van die leven. Daarom vraag ik liebe mich van aan. Liebste, ich will jetzt dich nach wie gleich. Loco, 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 sing mal mit dich mit. Loco, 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 kan er niet naar bed. Dank je. Kom maar. Geweldig. Mr. Loco Loco. Wat een geweldige microfoonbehandeling. Mr. Loco, misschien even een foto. Even een foto. Even hallo. Hallo. Ik hoorde op omroep start. Stop. Ik weet waarom dat du zo nerveus bent. Du wilt auditie doen. Ja, maar daar gaan we nu even geen tijd voor, jongens. We zijn veel te druk en we moeten contracten afsluiten. Kan de meneer even apart nemen? Hebben voor een wachtkamer. Wachtkamer. Johnny, neem de meneer even apart. Nee, ik wil... Ja, ik neem meneer wel even met. Ja, dat kamertje. Zag je, waar komt er eigenlijk vandaan? Van Lammerich. Oh ja, zingen ze er ook al? Ach, die zingen allemaal in de nacht. Ach, wat leuk. Is hij zich soms in het darkroom in het rechter erachter of wat? Mr. Loco, ik geloof niet dat hij met de vogel afgeschoten had. Sorry. Nee, meneer Loco, ik denk ook dat ik Ron gelijk moet geven. En ik vermoed dat het Friedhof terug net 1 stapje te ver is. Maar ik woon de hoek te ver. Ja, Hover, zeg het maar. Leuk! Ja, zeker leuk! Ha, dan moet ze er gaan kijken. Loco Loco, €500, onkostenvergoeding. Het ganse pakket voor Mr. Loco Loco. Wat ganse pakket voor hebben niet in zijn contract? Alsjeblieft dan. Nou, Loco, kom hier. Oh. Schrijf een telefoonnummer maar op, dat we je aan kunnen roepen. Oké, en wat is de gage dan? Kijk, in principe trainen ze op het Vrijthof voor niks op. Hè? Alleen reiskosten. Maar ik woon de hoek te ver. Dan niks. Showbusiness, waar? Showbusiness is een harde wereld waarover. Ja, weer. Oh. Hoeveel vraagt we zijn uur? Ik ben mij de enige echte. Mij de enige echte. Oh, mij. Hoe kon ik dat vergeten? Ons geheime wapen, ons Maastricht. Ik zou zeggen, mij laat maar eens zien wat ze hebben. Huren. Oh. Dat is best heel veel, ja. Johnny, foto's en hoeveel vuren? Ja, dat is een leuke knul van Lembrecht. Dat had Volkemauer. Ja, dat zal wel. Wer zit hier? Dat hebben we al gevraagd. Oh ja. Kom, jongens, mij op het podium, please. Start the show. Oké. Pak u maar onder de armen. Ik zat in een kroeg en ik zat om de koeg. Huurde de beste wat die mich vroeg. Ik zag beste wat ik zou willen. En een flinke tik recht op die billen.
wiste het toch nooit en kost het dich moeien. Toen kwam er een hand en ik trok aan die bel. Nu moest u betalen, dat wist het toch wel. En opa, en het ding op de kunstje, dat kost ik een reuntje. Die was alleen kieken, maar onkom meneer, nee, nee. En het ding op de kunstje, dat kost ik een reuntje. Dat moest ik betalen, voor ons allemaal. Ja, stop. Stop maar. Dank je. Ik kan genoeg gehoord. Dank je. Mijn liedje is nog lang niet klaar. Wat blijft? Mijn liedje is nog lang niet klaar. Ja, dat is, kan wel zo zien. Loof maar een runke voor de foto. Ja, maar, nee, maar dan krijg ik van die wiebelfoto's van mevrouw de ganze tijd. Dan vragen we even wat hij van Over ervan vond. Ja, hallo, Over. Leuk? Wat? Ja, zeker leuk. Ha. Wel ze alle drie. Wat, hè? Over. Dan maak ik met dich nu de afspraak. Wensen ze nu boeks, krijgen ze van mij alle drie voor de prijs van veel. Ja. Akkoord? Ja. Super. Ik maak alles in orde. Verbellen we over. Jo. Yes! Yes! No! Als eerste vet betaalde boeking van de 11e van de 11e. Monk hoorde Johnny. Die van Maastricht, die wisten het beste dat ze door gratis en voor niks optreden en vuur pakken als de provisie. Leef Frank van Maastricht. Ik kan niet vertellen dat de auditie succesvol wordt. De contracten zijn getekend. En we hebben alleen namen en adressen. Ja, mondelinge overeenkomsten zijn ook overeenkomsten. Welkom to the club. Ja, Jerome. Welkom bij de club, ja. Dank je, Pum. Jongens, u staat nu de 11e van de 11e op uw geliefde Vrijthof. Ik dacht op Winterwonderland. Is het niet veel bij André Rieu? Niet op het proevenement. Jongens, Friedhof is Friedhof, wa? En dan weet, er hoeft maar een votse los en een sheet. Daar stond er al 200 man om hen. Kijk, dat is Maastricht, wa? En de gage? Gage? Jongens, dat is een promotieoptreden. Doe investeers in zichzelf. Zo werkt dat in de showbusiness. Maar weet je wat? Ik schenk 50 euro per persoon inschrijfgeld. 50 euro? Dat we besparen dus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 300 euro. Ja. Goed toch? Ja, geweldig. Nou jongens, we maken alles in orde. Hartstikke bedankt. En onthoud, hè. Hier is het groeibriljantjes, hè. Hier is het groeibriljantjes. Nog een beetje poetsen en slepen. Tot ziens, hè. Mijn god. Kijk, hoi. Ik ben ze gans vergeten. Die leuke jongens van Limbricht. Oh, die zitten gans alleen in het kamertje. Even een boterhampje. Ja, ik moet... Oh nee, dat hebben die smerige rotkatten me gewoon ook de boterham opgevreten. En ik Weet je wat, verrek van de Netteke? honger. Ik moet even boven, ik heb er iets van gekregen van die muziek. Maar, luister, bestel even een broodje kebab hierboven bij de buurman. Hè? Op mij. Oh, Johnny! Johnny, we mogen kebab bestellen van Ron. Wie van broodjes wil stig?
Hij muurt het er, zie je. Hallo? Is hij pssst. Het is een ganz delicate zaak waar vuur van komen. Oh, ik begrijp het, ik begrijp het. Och, de spasminister. Oh, wie leuk, lang Leeje. Wie gij het met Het netteke, het verstandigste meidje. Nou, dank je. En de heren? Verzend van de Klinkkerk uit zijn stadjaren anno 1898. En hoe komt je auditie voldoen? We komen van een ganz delicate zaak die de uiterste discretie vriet. Geheimhouding. Oh nee, dan zit je bij mij aan het gooiadres. Ik kan heel goed geheimen bewaren. Maar dan maak ik het me wel heel spannend, heren. Verzoeken een prins voor een nieuwe seizoen. Oh, een prins. Ja. En niet eens een prinses. Nee, een prins. En dat moet honger blijven. Jo, klein honger van mij zal nemen gaat huren. Ron, kom eens even. Er zijn twee heren die zijn in de prins aan het zoeken. Oh, ik weet je, discretion. Maar Ron is zo eenmaal veel beter in het zoeken van een prins. Dat is ook al jaren een op het witte paard. En alleen de schummel van Johnny gevonden. Hallo minister. Dag, wie is het? Dag heren. Dag. De heren van de... Ik ben de Ron zelf. Wie kan ik u helpen? De heren van de Klinkkerk uit zijn stadjaren, 1855. 1898.
Oké, wat kan ik voor u doen? We komen voor een delicate zaak. Oh, dat is het voor specialisten, Annette. Ja, want voor zulke enge nieuwe prins. En het werd immer lesser enge te vingen. Zou uw bureau ons daarbij kunnen helpen? En de prins? Ja. Hollen ze een tas koffie voor die heren, Annette. In de keuken. Nee, dat gaat niet. Want het koffiezetapparaat in de keuken dat werkt op muntjes. En ik weet begot niet hoe die liggen. Dan kijk nog eens, kijk eens in saus. In de wat? In de la. Oké. Jef Jaas, kom. Jaas. Heren, zo even onder ons, wa? Ja. Zo, wat kost zo get zo dat prins hier? Ja. Kijk, natuurlijk. Zo ongeveer, wa? Ron, ik vind niks! Oh, dat weet ik gek van dat personeel van Huutse Dags. Vandaag de dag. Oh, wie is een die gek? Net een keer in het saus, zag ik. Kijk eens hij nu. Ach, kijk eens staan naar artiesten. Och nee, het is toch spas, minister. Hallöchen. Kijk eens aan. Wie zijn dat? De heren van de Kleinkirchhoutser Stadtjaarde anno 1899. Oh. 1898. We komen voor een delicate zaak. Ah, een delicatessenzaak. Ja, dan moet er de trap op. En de opperste van de straat, dat is dat, ja. Delicate zaak. We zijn op zoek naar een nieuwe prins. Een prins, Maxima. En de prinsesjes, de 3 A's. Anorexia. Anabolia en Analia. Ja, dat wordt, ja. Mijn lieve heer, het gaat hij om het wichtigste pusje in de Limburgse vastelovend. Prins Carnaval. En jouw onbesproken rof moest ze hebben. Je moet de integriteitstoets kennen doorstaan. Maar ja, waar vindt ze zo'n mensjuisen nog in ons Limburg? Maar weet het dan niet ziet dat de prins, zeg maar, ook een beetje genderneutraal weet, zeg maar. Genderneutraal. Het moet een mens, een persoon, een burger. En een vastelovensjek zie je. De carnavalist. Ach, zo, Anne. Oh, ja, maar wacht eens even. Ik ben gans goed in alaafroffen, klimpjes uitwerpen en 3 kusjes geven. Ver, weet ik niet, ziet dat voor jou? Ja, dan loop ik wel even met, heren. Meen dat het vloept? Ja, ik had al een idee. Ik loop even met, loop maar even de trap op. Prima. Ja. Wanneer liet ze de heren je wissen? Ja, ik moet het even met Ron overleggen, want dat is de baas, waar. Ja. En het Netteke had mijn nummer. Oh, ja. dan bel ik het Netteke wel aan, via de telefoon van haar, waar. Nee, dat kunt wel goed, zeg maar. Lievekes, heb jij gaat te eten besteld? Ja, broodje kebab. Ja. Buurman, je hebt de besteller gevonden. Hier moet zijn. Van broodje Ja. Lunch? Ik heb een broodje kippenjebab. Ja, in de talipali saus. Ja, met pasta romedoe. Lekker stinken. Oh, lekker. Oh, heerlijk. Eindelijk lunch. Ja, we hadden toch de hele dag zo heel gewerkt. Ja, ik heb met en zonder knoppenloop. Ja. Du hast nog geen flikker uitgevoerd. En onze relatie zal voor dat woordje niet meer gebruiken. En trouwens, geen kou of geen werken, er is meer wie werken. Ik heb meneer niet goed verstaan. U spreekt met een rare allochtoontje, meneer. Ik? Ja, u ook niet van hier. Welke land komt u, meneer? Van Kerkro. Kirchhoff. Ik had al gedacht, ik denk bij je radenvogel. Ja. Inderdaad. Oh, ik denk wel dat ik even ga sprayen, want dan krijgt hij lekkere knoflook staat nu meer weg boven. U meent type, mevrouw. Niet alleen lollige vrouw, ook mollige vrouw. Ik zie, u doet alleen. Ja, speciaal voor u, ik heb dunner kebab. Oh, lekker! Ja. Nou, kom maar hier met die broodjes. Dan kijk ik wel of er nog ergens zuiver tijgers zijn in de griepen zien. Maar dat zal wel niet. Is 15 euro, mevrouw. Han,
Wenn wir uns noch so groot Brötchen samenpakken, met ganz veel knoflook, dan stinken we samen uit de mol. En dat is veel gemütlicher. Had ze geen knoflook voor nodig? Pas op meneer, mijn broodje. Ja. Pas op, mijn broodje is nog heet. Anders moel kapot. Ja. Maar voor betalen, dan moet er bij hem zien. Hè? Ja. En trouwens, als u veel geld wilt verdienen, moet er artiest worden. Artiest? Ja. Ja, leven niet altijd om te lachen, hè, meneer. Nee. Dan ben ik een levensartiest. Oh. Ja, ik maak humor voor mensen groot en alle mensen groot en blij, meneer. Oh, wat fijn, ja. Oké. Want vroeger dongen hij altijd Belgische vertellen, maar dat mag niet meer. Nee. Ik ga nog in jou luisteren. Waarom lukt het een Belgische terrorist niet om een bus op te blazen? Omdat hij zich de lippen verbrandt aan oospoef. Een terrorist ook moel kapot. Ja, zeker, ja. Ja. Oh, ik heb een Hollandse mop ook, meneer. Een Hollandse mop? Ja. Oh. Waarom kijken Hollandse mannen altijd zuinig als ze komen klaar? Oeh. Moet uit eigen zak geven, meneer. Ja, en voordat het werd zitten we op het niveau van de domme blondjes. Ja. Domme blondjes? Oh, maar zijn ook slimme blondjes, mevrouw. Aha, dan hoort ze dus van een andere. Ja, wij noemen Golden Retriever. Oh. Ik grappige jassen, meneer. Ja. Ik moet zeggen, ik zie wel wat er nu. Ja. Zo de eerste allochtone butenkampioen. Ja. Ik zou zo wel een manager kunnen worden. Oh, een manager? Ja. U zorgt voor geld en zo? Voor geld en zo. Meneer, u kunt mij misschien betalen, €15, meneer, voor broodjes. Dat komt goed. Jongens, even een vraag. Ham voor niks wat voor een buut durf ik ken. Voor een buut? Oh, wacht eens even. Een buut. Ja. Wat is buut, meneer? Buut is een spreekstoel voor de carnaval. Dan ga je voor, naast of in staan en dan ga je wietsen uitzenden. Wietsen vertellen. Ah, dat komt wel in de buut. Kijk. Ik moet wel fietsen, meneer, maar niet... Nee, wietsen. Wietsen? Kijk, dan kun je hier gaan staan en dan zou ik zeggen... Schut ons maar eens ene in. Ah, ik snap wel, meneer. Inschudden. Ja. U wilt graag sterk of slap, meneer? Doe maar slap. Ben ik gewend voor Johnny. Meneer, misschien kan beter eerst even beginnen met voorstellen. Ja, prima. Ja. Ik ben allochtoon. Ja, zeg maar toon. Ja, ik heb een cateringbedrijf. Ja, streepje Jebaberia. Ik heb samen met vrouw. Ja, mijn vrouw allochtonia. Ah, dat is een pittige vrouwtje. Is ze zo type Maxima. Ja, tegen mij ook altijd zegt, Toon, was een beetje dom. Jij moest slim zijn. Ja. Vrouw is niet meegekomen vanavond. Nee, zij moest nog naar kindcursus. Kindcursus, ja, meneer van integratie heeft gezegd, voor integratie in Limburgse cultuur is ze zeer belangrijk voor vrouw. Kine, en leren bakken, proeven, vlaai. Mevrouw hier, Vusterik, u kan lekker bakken, proeven, vlaai, mevrouw. Ja, ik had al gedacht, u heeft lekker proeven, mulken. Ja. Ja. Trouwens, vorige week mijn vrouw nog met kinderen in prijzen gevallen. In prijzen gevallen wordt ooit geglitst over kindkaart. Nou, jullie lachen mee, maar vrouw huppelt ermee. Want linkerbeen van vrouw, een beetje islam. Ja, voor mij als man, meneer van Limburgeringscursus heeft gezegd, voor mij als man is het belangrijk voor integratie in Limburgse cultuur, lid worden van Chutterie en Vastelovensclub. Ja, en leren spreken Limburgse taal. Ja, ik loop met Chutterie achtervan. Ja, dit is jas van Chutterie, die kreeg je gratis. Ja, Limburgse taal, God allemachtig. Maar dat is lastig. Ja, we moeten leren spreken 4 verschillende talen. We moeten leren spreken A, B, H.
algemeen beschaafd Hollands. Wordt hier in Limburg bijna nergens gesproken. Niet over ik ben overgeschakeld naar ABHH. Heerlens Hollands. Ja, dat is Jans Bulwa. Zeg, nou, onze cultuur is normaal. Is normaal, minimaal hebben 11 kinderen. Ja, we hebben 8 kinderen. 8 kinderen, 8 maat, 8 men, 8 herm. Ja, maat, ja, men. En jongste 3 zijn in Limburg geboren in verband met integratie. We hebben genoemd Schenkske, Schirke en jongste is Klaar. Klaartje. Ja. Is een Klaartje. Ja, maar vrouw en ik zijn ram gestopt met kinderen. Ram gestopt met kinderen, want de Nederlandse regering wil stimuleren geboortebeperking allochtonen. Ja, ik heb een brief gekregen van minister van Geslachtsverkeer en Waterschappen. Ja, minister schrijft, als allochtonen stoppen met kinderen, vrouw krijgt gratis een spiraaltje en fiets van Action. En als man laat steriel maken, hij krijgt iPod cadeau en extra hoersubsidie. Hier staat. Hoersubsidie. Ja, maar ik kan me niet laten steriel maken. Nee, iemand roept altijd in de moskee, laat niet proetsen aan stereo. Je krijgt problemen met de, bij ons zeggen met de Ramadali. Toevallig buurman van mij, Harry. Ja, ik noem altijd Harry. Ik noem altijd Tattoo Harry. Want Harry zit ram onder tattoos. Hij was ook geweest van laten steriel maken. Had mij ook meegevraagd. In verband met de groepskorting. Maar ik heb gezegd, Tattoo Harry, ik kan niet doen. Nee, voor man in onze cultuur is belangrijk. Man is gans compleet. Anders je lukt voor shit. Ja, 1 keer per week, ik ga met allochtone vrienden altijd in Turkisch bad. Ja, je weet hoe mannen onder elkaar zijn. Ik ga een beetje staan wijzen. Een beetje staan jannen van... Hé, Toontje. Dali. Wat is met Ramadali? Ja. Nee. Trouwens, met buurman is ook niet helemaal goed gegaan. Nee, want door ingreep aan stereo van Harry... Software van Tattoo Harry... Software kan nou niet meer hardware. Voor die risico, wij daarvoor altijd gebruiken maar 2 veilige soorten voorboedingsmiddelen. 1, tamelijk een goeie, voorzingen, moskee uitgaan. En ander is een zeer goede methode. Slapen in een trappelzak. Meneer, u hier achter een zaal met kaal kupje. U ook trappelzakmethode gebruikt, meneer. Is een goede methode, meneer. Ja, ik heb toevallig gehoord van pastoor op inburgeringscursus. Trappelzakmethode is nou ook goedgekeurd door de Vaticaan. Niet door deze paus, niet door Franciscus, maar door vorige paus. Ik denk daarom ook, zij noemde die paus Benedictus. Ja. Pastoor. Trouwens, pastoor ook vertelt, katholieke kerk belangrijk voor Limburgse cultuur. Daarvoor als moslim, ik ben een keer op bezoek geweest hier in kerk. Was mis. Ja, was mis. Voor ik ga een kerk binnen, ik doe schoenen uit. God allemachtig, maar ik heb een grote probleem. Grote probleem met de wasbak vervuurd. Ja. Ja, wasbak veel te klein en veel te lang vervuurd. Trouwens, ik vond pastoor maar een beetje een rare man.
Beetje raar, maar midden onder een misverstoor begint reclame maken voor vis. Voor vis in één keer roept, Zalm, 4,95. Tja. Ja, maar even later, hij doet weer. Ga doen hem met prijs omhoog. Zalm, vers, 4,95. Zeg, dan ga ik stoppen en zo wat keep going. Ik heb ook nog een liedje geschreven. Ik heb zelf een liedje geschreven. Voor integratie moest ze leren een liedje Wilhelmus. Maar ik vind het een stomme liedje. Daarom ik heb zelf een liedje geschreven. In plat. Ja, Ramadan liedje. Ja, een liedje, ik wil uitdrukken. Niemand is hetzelfde. Wij zijn allemaal anders. U bent anders dan ik. En ik anders dan jij. Jij. Allemaal anders. Dat is toch fantastisch? Daardoor is het leven nooit saai. Ik laat jullie nou een klein stukje horen van Ramadan liedje. Nee, ik heb nog niet begonnen. Een stukje van Ramadan. Dat dan. Dokkumpa. Wie der Allah ons in Limburg had gedropt, dacht ik toch, kunnen we best goed integreren. En ook al hebben wij een ganse andere smaak, dan kunnen wij ons samen amuseren. God allemaal. Dat is een prachtige. Hey, we zullen nog één keer doen Ramadan liedje. Ramadan liedje, dan met Johnny en met Ronnie. Nee, ja. nee. Ja, wij doen het samen, maken een triootje. Oh. Nee. Geen triootje, nee. Ik moet zeggen, meneer, de broodjes waren heerlijk, maar ik heb nog meer genoten van uw witsen. Erg fantastisch. Dank je wel. Echt super. Ik moet er nog Eén momentje. Netteke, contractje. We hebben geen contract. Ah ja, moet ik nog printen. Printer hebben we ook niet. Dan noteer even naam en adres van meneer. Ja, heb ik hier op een folder. Ja, maar ik moet nog krijgen 15 euro. Ik moet nog betalen voor die kip. Die twee lekker mannetjes, die willen hier een auditie komen doen. En ja, dat wil ik toch ook. Want ja, die witte wc-put boven en die 50 centjes op dat teleurtje. Dat is toch ook geen hoge levensdoel, hè? Mijn leef, mevrouw van de toiletten. Voor een toiletjuffrouwenact hebben we geen plaats in de artiestenportfolio. En voor die twee mannen heb ik nu ook even geen tijd. Voor zo'n bezig met contracten. Johnny, pak die meneer even. Ja, dat ben ik goed in, ja. Jongens, deze meneer krijgt nog geld van ons. Ja. Wat krijg je van ons? 15 euro, meneer, voor de broodje kiepeltjes. 15. Dat is goed. Kijk, dan krijg ik van u nog 50 euro inschriefgeld, hè, voor de artiestenbureau. Min 15 euro van de broodjes. Krijg ik nog 35 euro van u.
Ik niet begrijp, meneer. Hè, manager. Dus, ben ik het goed begreep, kunt voor de dadelijk even samen zingen. Hè? En welke liedjes zingen ze dan nu in Limburg dan? Ja, wat zingen we eigenlijk niet? LVK-liedjes. Oh. Ja, dat bedoel ik. Oh, dan kom eens even met. Dan gaan we eens kijken wat voor talent voor een hoes hebben. Kom eens even mee. 800 kamersje, hey. Ja, kom eens even met. Nog 20. Kom, ja. We houden contact, hè. We gaan bellen. Ik kan niks begrijpen van Limburgse economie, meneer. Maar ik wel. Yo, dat zien ze. Is dit Wiets uitzenden? Waar bleef? Is dit Wiets uitzenden? Ja. Die is echt niet uit Limburg. Ja, alsjeblieft, zeg, ik kom uit Oosterhout. Kom maar even met boy. De rest van de jongens die zitten achter in het kamersje. De rest van de jongens? Ja. Ik ben solo-artiest, hè. Ik ben Miss Travestie Holland, 2017. God, gloeiende, dikke, ellendige. Mijn god. Net genoeg volgde me al de 5e keer het wachtwoord. Wat is het wachtwoord? Het wachtwoord is niet juist. Ja, dat zit de knoemelo. Ron, je hebt mezelf gevraagd. Net ik stel me de computer in op het wachtwoord dat het niet juist is. Want als ik dan het wachtwoord vergeet, dan zet de computer zelf het wachtwoord is niet juist. En dan weet ik dat het niet juist is. Snap ze? Ja, dan begreep ik het. Dan zoekt dus eigenlijk een kleedkamer, zeg maar, voor alle travestiegedeuns. Ja. Oh, dat kan ik wel regelen bij mij boven. Oh ja? Oh, jongens, het deed het. Contract is fertig. Niet juist. We kunnen printen. Ja, nu alleen nog in de printer. Wacht net. Goedendag. Wat komt u doen? Ook auditie doen? Ja, meneer moet zich even prepareren voor de travestie-dings. Dan moet zich dus aan- en oeskleden. Oh, en daar ga je toen bij helpen? Nee, foto's maken. Kom maar met mij met. Ja. Ik hoor. Daar staat hij zo sexy lederhozen manneke met zo'n gans goed apparaat. Oh, wat binnenkomen! Mijn god, wat had hij bezig? Oh, rechtstreeks from the sound of music. Yeah, the sound of music. Oh, let me even, boys. Ja, doe maar eens even, ja. Hello. Listen, I am the Natike. Oh. Yes, and we have a good new artist bureau Nice. in Limburg, and we always suck new artists. Netteke. Not we suck, we search new artists. My English is not so good. No. I come from Valkenburg. Oh, Valkenburg. Oh, then I snap it. Yes. You trot from the Cow Mountain. Zeker. Van term 2000 speel ik zo Europe in. Ach, heerlijk. Maar daar kallen ze ook hun plat. Zeker. Oh, maar ik moet zeggen, wat een fantastisch ding, hé. Huur, dit is een handgemaakte alloporen en wel uit Oostenrijk. Maar wat bijzonder dat u hij auditie kon doen. Ja. En even ongewoos, Edelweiss, dat is mijn favoriete oudbehoren nummer. Ja, maar dat kan niet spelen. Ja, echt waar? Ja. Zeg maar, Loeserens, je moest toch wel ongelooflijke stevige lippen hebben en goed getrainde longen om op zo'n extra grote trompet te kunnen blazen, of niet? Netteke. Ja, voor hand heeft natuurlijk een beetje weinig plaats. Ik zou zeggen, steg, help even Johnny. Steg even die truit in dat duistere loog. Ja, dat is een goed idee. Kom maar een beetje hierin. Zo. Hey, ik moet even de kabel pakken. Sorry mevrouw, dat ik bij u op de shoes. Ik had in mijn leven zoveel Tiroler films gezien. Maar zo'n grote Edelweiss ding had ik nog nooit gezien.
Ich sag even vrijwilligster, ja, pakken we eens even vast met 2 handjes. Oh. Pas op, ik ga trillen. Ja. Ja, ik zal hem even. Met 2 handjes. Johnny, ja. Edelwijs. Ja, edelwijs. Hast du niks aan, Nick? Oh! Hey, Johnny. De man die kan blozen. Wow, dat is kikken, man. Dat is kikken. Kikken? Kikken? Ja. Dat is ook geweldig. Geweldig. Wat ik wil vragen, Tij. Hans in Oostenrijk nog allemaal zo'n truit? Du hast ihn tröd, man. Tröd. Nee, Tij, das hast du super getan. Das ist doch die Stimmung, die der Limburger begreift. Ja. Kannst du da auch Limburgische liedjes mit spelen? So wie eine Wals mit Maria in het duister. Johnny, in het duister, ja. Ik zie wel mogelijkheden voor op het Oktoberfest in Heerlen dit jaar. En dan ook op de dameszitting in, wat is dat, hele baan geloof ik? Jawel. Ja, maar hoor, dan zit hier toch zeker een contract voor mij in? Ja, zeker zit hij een contract in. Hek van trap, zo. Nee, meneer, kom wel achterom met mij door de ganzen. Ik zal je even helpen, Tij. Zeg, Loester. Ja. Heb je ook een visitekaartje? Wacht even, ik kom er niet toe. Oh. Kijk. Oh, en een extra lange. Zij, Kikke, al op horennest. Oh, meneer Kikke, wat zou je toch gaar met u op een Alpenweide Sound of Music nou spelen? Een doos waarop je een deksel doet, die vind je in het woud. Meer die als maar werken moet.
Kom nu maar samen, kom nu bijeen. Geen kind nu schoenkelen, dat is toch fijn. En een wals met Maria. En de leefs in het duister. Geen tequila, niet voor de drank. Alleen voor te dansen en alleen voor de zang. Een wals met Maria. Geen te gaan staan. Ja, dat... oh, heerlijk, heerlijk, heerlijk. Ja. Ach, zij toch goed. Dat liedje zingen verinneren me al jaren. En veel beter. Ik vind het zo geweldig nummer. Walsen in het duister en op het laatste geeft ze me nog even aan de strang. Oh, heerlijk. De huidse verkeerde dingen doen. Strank. Hallo. Is hij in zijn toilet, mevrouw? Ja. Het papier is op, de rollen zijn op. Zijn alleen nog serpentines. Oei, dan moest het toch wel een heel rustige handje hebben. Werk aan de winkel. Hop. Move. Ja, ik denk, zeg maar. Hè. Dank je, dank je. Pauze. Oh, als ik pauze heb, dan werd het tijd dat ik me eens emancipatorisch laat gelden. Kom op, prinsje van mij. Afgelopen de tijd dat je verweend werd. Kunt ze me afhelpen met afwas. Hup, keuken. Wat is dit nu? Keuken. Afwassen. Ik ben nooit voor de emancipatie geweest. Nooit. Loop. Wat is dit? Allee, op. Doe zet me even shut, man. Kijk eens hier. Hele vettige afwas. Wat ik even zou willen wissen over de prins hier. Moet dat per se een mannelijke man zie je? Dat is toch een echte kerel? Ja, ik ga natuurlijk nog stolende hammer. Maar ik zou ook graag de vrouwelijke kant van het prins zijn willen accentueren. Dat bedoelt ze, dat ja. Want is het niet een ziet dat de prins genderneutraal weet? Ja, ik weet niet of die stadjaarde een genderneutrale prins wel. Nee, maar kijk, volgens mij moet de prins gewoon zien als wie een ei. Een ei, hoe een hond, hoe een kip. Ja, oh. ja. Ja, want een ei is het eerste 100% genderneutrale voedsel wat er is. Kijk, aan de boezenkant, kan ze net zien, is het een hij of is het een zij? Het is gewoon een ei, ja. Nu snap ik het. Ja. Kijk, ik ben natuurlijk ook nog als carnavalist maagd, zeg maar. En dat is toevallig mijn sterrenbeeld. Net dat ze denken dat ik als mens toch nooit ze... Nee. Ik denk, ik ga niks te... Zo'n 7% van alle vrouwen is maagd. Echt? Ja. En de rest is de angersterrenbeeld. Dus, Gelukkig. Ja. Dan ben ik net de enige. Nee, Ron. Die tijgers die moeten boven in dat kastje. Vuur had net met je gesproken. Nee. Slotje op het mondje, helemaal. denk eraan. Ja. Hallo, Ver. Netteke. Hoi. Zeg, ik wil het toch nog eens even met je hebben over dat prins zijn. Waarom moet dat nu altijd een kerel zijn die stadssleutels krijgt? Luister, ik ben een vrouw en ik ben het gewoon gewend om die sleutels te hebben. Die kreeg ik namelijk altijd van mijn kerel als ze weer te veel gezopen had. Dus eigenlijk heb ik altijd al de sleutels. Ja, ik weet net of die stad een prinses wil proclameren. Ach, Allah, kom op. Luister, dat mannenbastion, dat moet ik een keer doorbroken werden. Weet je dat all boys network. Weet je wat ik niet snap? Veel vrouwen zijn nergens groot voor als hulpje van de prins. Misschien wordt ze ermee getrouwd. Als ze geluk hebt, mocht ze nog een keer de benen mogen gieten. Maar zelf een keer prins werden. En weet je wat nog het ergste is? Iedere prins die er is wel door een vrouw gebaard.
Weet je wie van Peanut dat uit? Dat weet ik. Baren! Dat weet ik. Wat verdorie, en dan zelf niet eindelijk hier eens prins werden. Ach, Netteke. Weet ze, met dat baren. Dat vind ik zo'n vastgeroeste traditie. Ja, natuurlijk. Ja. Natuurlijk is dat een vastgeroeste traditie. Want als je ene keer zo moet baren, dan waren er nooit aan de prins. Zeker. Maar goed. Als ik nog keer met mij, zal ik maar zeggen, een soortement van blind date wilt, zal ze dat toch dan moeten doen. Nou, ik denk, wenn ze allebei die charmes in de strijd werpt, dan wil ik me wel lassen kopen. Nou, zullen we dan samen lekker met die charmes auditie gaan doen? Kom maar. Joehoe, joehoe. Leef, dames en heren. Oh, nee, wacht even. Beste reizigers. Nee, mag ook niet meer. Leef carnavalisten. Ik ben ontzettend trots dat ik mag aankondigen. De eerste Limburgse boyband die ik zelf in mijn kamertje had samengesteld. Hij zijn ze dan. De Limbrichter Nachtegaaltjes. Carwash. Wie? Nee. Cardouche. Nee. Cartouche. Ja. Maar... ze zijn bij het LVK en dan gaan ze nog ganse hoge ogen werpen. Denk er maar aan. Hast ze de contracten getekend? Ron, ik ben zo stuk voor stuk doorgelopen. Bis op het herentoilet, kijk. Hey. Du bist een toppertje. Ja. Hij zat ze de toppertjes zoals Limbricht en hele verre omstreken. Wir singen Schröbe en Beurenkool. Voor instrumenten, het weer geen centen. Wir spelen even de keren door. Wir zingen Schröbe en
zinnen op de grond. Moeders oog die kieken storen. Samen luchtig raken. Leggen weer dan ons verschillen neer. Dan wordt toe en ik vanzelf weer. Alleen dan op een zitting klinkt dit het wonderlijks gebeuren. Een vliegen zich zo schoon geschminkt, geen politieke kleuren. Die als de patch de schade hoort in de kamer schilder niet zozeer. Kijk naar de mens, dan komt het goed, dan wordt toe en ik vanzelf weer. Alleen veel niks te vieren, dat samen houdt de weer in eer. En dan blikt men immer weer, toe en ik word vanzelf weer. Vastelovend, er is zo wiet, en weer zit daar. Bios in de familie en de festen in de roep. Saus en nana door de familie, kom met de vaste loven toe. Dat zit bios in de familie, ogen Klingse apenkup. Die hebben allebei hetzelfde door de elde van de elde, zo gek wie het zo. Wat zijn dan een dingen als ik ga wat ook gebeurt. Dat schijnt wat bios leven. Hier zijn nooit wat te doen, dus daar is het wat gaat ze doen. Dus dat ze jou is toch besteld. Er weer een dag al afgeteld. Op de 11e november ging van binnen die gaat los. 2 november op de kalender gebeurt er wie die van ons. Dat zit bios in de familie. Christen in de roep. Nee, dat Christen in de roep. Zelfs dan derde door de liefde. Kom met de vaste loven toe. Dat zit bios in de familie. Overigens Klingse apenkup. Die hebben allebei hetzelfde door de elde van de elde. Zo werkt wie het zo. Mijn lieve Harriot. Wat had dat schon voor artiestenfoto's gemaakt, hé? Of en met de voeten tegen geklatscht had. Weinig aandacht voor het gezicht, zullen we maar zeggen. Ja, met de spasminister persoonlijk wits uitzenden. Aha. Of je ook witsen verhuren. Ja, dan hadden we al zoveel toch een specialist van het huis aan de lijn. En met wem spreek ik? Aha. Het bureau van de gouverneur. Aha. En dat Theo wel eens iets grappigs vertellen in het Limburgs parlement. Ja, is inderdaad weinig te lachen door. En oh, ik had de volledig vrije hand. Carte blanche, super, super, super. En misschien nog één vraag. Wilt u zo'n iets huren voor 1 keer? Ja, nee, ja, tuurlijk. Voor 2 keer is duurder. Ja, dat had te maken met de houdbaarheidsdatum van een iets. Nou, ja, oké, nou 1 keer dan. Prima. Ik ga meteen aan de slag. Ik snap me de potlood. En je schrijven. Bedankt voor het vertrouwen. Ja. En dochter Theo de Geus, Mr. Governor. Ja. Oké. Dag. Zo, wauw. Ik hoop dat de jongen mij de opdracht gunnen. Ik denk het wel haast.
Zo. Zo, de concepttoespraak die had ik al fertig. Oh, een beetje fluitje van een cent. Hoor. En eens kijken wat de tijd ervan vindt. Ik ben benieuwd. Wat heb je toch zus aan de hand had? Zo'n rare Duitse klant. Vond die discussie over die genderneutrale toiletten bij ons maar onzin. In Duitsland is alles einfacher. Ja, daar hebben ze de D voor de Duitsers en de H voor de Hollanders. Hoe is toch iedereen? Joehoe! Hallo, toiletmevrouw. Hey, hallo. Oh, meneer. Hallo. Je zit me geen te hoog, maar gaan ze lijn. Ja. Hoe zit je eigenlijk? Ik ben de spasminister en ik ga echt ontzettend belangrijke zaken aan de kop. Ik ga het echt ongelooflijk druk. Ja, chef in de plie. Heel druk. Goh. Ik weet er alles van. Bij mij boven en jong is het nog druk. Drukker. Maar nu moet ik wel zeggen, die manslui wc's, die zijn tegenwoordig een stuk proper. Sinds tot ze die telefoontjes met dat internet en zo hebben nooit gevonden. Hè. Werd zo beroemd? Nee. Ze gewoon zitten aan die manslui. Zo heb ik het nog niet bekeken. Maar dan hadden ze nu wel de strongs op de apparaten. En, had ze er winkel nog op boven? Nee. De baas, meneer Dols, je weet wel, die heeft voor die vies katten de ongediertebestrijding gebeld. Je weet wel, die van NVV. En die komen vandaag nog. Ja, ik moet wel wachten. 144? Oh, jee. De ongediertebestrijding. Dat zijn de dierenpolitie. Nee! Ja, de dierenpolitie. Ja. We had nu 144 gebeld. Mishandeling van een dier gemeld. Dat is een gans wichtige zaak. Want dieren beschermen, dat is mijn taak. Ik houd van een poesje en een muske. Alle dieren zijn welkom in mijn huske. Maar trappeer ik dicht op dierenleed, dan zal ik die krijgen, de wits bescheid. En ridder de jong met zwaar en peer. Vecht vuur de dieren, die zijn het weet. Ridder de jong, ridder de jong, ridder de jong, ridder de jong. Dieren noets maltreteren, maar eren verteren wie dat die beren. Mijn animalkop stond vuur de kloor, vuur kale dieren of met krullend oor. Dieren mishandelen is van de gekken, in mijn kasteel heb ze plekken, in mijn kerker zal ze verrekken. Ik zal de op de pienbank strekken. En ridder de jong met zwaar en peer. Vecht vuur de dieren, die zijn het weet. Ridder de jong, ridder de jong, ridder de jong, ridder de jong. Beklemd een zwijn of kool,
beste blijft plezier. Bel Ridder de Jong, bel 144. Bel Ridder de Jong, bel 144. Ridder de Jong, Ridder de Jong, Ridder de Jong, Ridder de Jong. Vogel uit het boeteland. Met zijn vreemde vogel uit het boeteland. Kunt ze fourageren in het Limburgsland. Kunt ze fourageren in het Limburgsland. Is ze opgejaagd, willen ze dicht pakken. Is ze opgejaagd, willen ze dicht pakken. Dan leert de jong zijn hangbroek zakken. Dan leert de jong zijn hangbroek zakken. Is ze vreemde vogel uit het boeteland. Is ze vreemde vogel uit het boeteland. Kunt ze fourageren in het Limburgsland. Kunt ze fourageren in het Limburgsland. Is ze opgejaagd, willen ze dicht pakken. Is ze opgejaagd, willen ze dicht pakken. Dan leert de jong zijn hangbroek zakken. Dan leert de jong zijn hangbroek zakken. En Ridder de Jong met zware peer. Kransje die handen, kransje die handen. En vuurde eens in de tweet. Ridder de Jong, Ridder de Jong, Ridder de Jong, Ridder de Jong. En een redder. En dan komt hij natuurlijk rechtstreeks uit het kasteel Limburg. Echte ridders die komen uit de Ridderzaal Den Haag. Ridderzaal Den Haag, oh! Redder Floris, de kieken die vragen allemaal. Ook vooral die aflevering met de grote pier, weet je dat nog? Ach. We vallen de maand toch net lastig met die grote pier, met die jeugdtrauma. Oh. Het trauma? Zo noemde ik mijn ex-schoonmoeder ook altijd. Oh, hallo. Jongens, mag ik even? U is het? Ridder de Jong. Je komt auditie doen? Nee, ze zouden kat hier mishandelen. Ze hebben 144 gebeld. En als er deren in nood zijn, dan was je niet in tonelen. Ah, dus wanneer er deer in nood is, dan komt u zoeken. Ja, echt waar. Dus wenn de poesje Oosterboom gered moet worden, is dat het kostuumpje wat er aan had. Nou, jongens. Doe het niet zo flauw. De meneer heeft heel goed werk gedaan. Ja. Door die herrie van hem zijn tenminste alle katten verdwenen. Gewoon eens even kijken of het ook echt zo is. Ja, controleer eens even. Ja, zussen. Opgelost. Gelukkig, dat worden de laatste twee. Nou, Ridder de Jong. Dan ken ik nog mijn volgende melding toe. Oh. En, hè? Ja, ze hebben een slang volgestopt met pillen. Want dat maar geen Viagra is geweest. Nou, ik denk dat het meer een boa gardena is. Wat? Een boa gardena? Een boa gardena, een tuinslang. Tuinslang. Ridder de Jong, hartstikke bedankt voor uw komst. De kat is een voet weg, zeg maar. Hè? Ja. Nou, ik neem me wel even met naar het steegje. Loop maar even met me met. Nou, ook alweer. Wat? Oh. 1. Voor allen, allen voor één. Ja. 1, 4, 4. Red een mier. Dat. Oh, Ron, dat is lang geleden dat ik nog eens zo'n blanke sabel had gezien. Nou, dan ga ik maar met de kleine stick ins Noord Copycenter. Kijken of we die contracten eindelijk uitgeprint krijgen. Oh, wat dat akelig. Maar ja, nu kan ik wel fijn eens even mijn ogen opruimen. Wie wordt dat? Oh, Ridder de Jong van de Derenpolitie. Kennen we even op het kantoortje? Ja, zeker, kom maar. Moet ik je vragen, het hoeft niet iedereen het te huren. Even, dat prins hier, hè? Ja. Wat kost dat nou zo precies, wil ik eens wissen? Ja, precies. Ja, Zo. precies weet ik het niet, maar...
Die contracten zijn morgen klaar. Ik denk dat je moet denken aan zo'n prinsenpak. Dat is duur. Aan een gala-uniform, zo'n rockkostuum. Aan zeker 1000 kilo kleumpjes. Ja. En dan moet iedereen moet zo'n prinsenmedaille omhangen, zo'n orde. Ja, iedereen. En enig jaar wat het ergste is, dan moet ze ook nog de Rot voor 11. Dan moet ze al die carnavalsdagen vrij houden. En die zoeven? Man, dat is... Oh. Dan moet ze al die runkers betalen en daar is een nieuwe auto voor. Ja. Zeg, Netteke, is er gaat? Ach, nee, joh. Ik erger me gewoon op die kerels. Waarom kunnen wij nu niet gewoon prins worden? Ik stek er me er met de uilen al jaren over. Ach, kind, wat dacht ze van die tempeleren? Veel moeten dus gewoon als vrouw... Ja, we moeten dus dat opbijzen. Voor wat zullen we dat nu niet als vrouw stadsprinses kunnen worden? Ik zal ik dat zeggen. Bel de garde. Die hoeven het weer te zoeken. Hij steekt u een nieuwe prins. Ik denk dat zo geknipt of op is. Ja, ik stap al. Het is gewoon totaal vrouwonvriendelijk. En daarbij moet ik zeggen... is er nog geweldige reclame voor het bedrijf. Voor wie het uitzenden, zeg maar. Ron, de eerste en de laatste, maar wel de beste. Dat raakt me. Kom, trek me even terug, want dat had ik net vlot. Ja. Maar dat is toch niet zo lastig, een prins of prinses te worden? Nee. Jongens van de garde. Over die zoektocht naar de Prins Carnaval. Ik geloof, ik heb 3 geweldige kandidaten. Wacht, ik ga even naar boezen, want... Feind hurt niet. Wij moeten gewoon als vrouw eens die carnavalstroen opeisen. Zus wie meer vrouwentoiletten in de stad. Dat dacht ik. Vrouw aan de macht. Girl power! Vastelovend is een vrouw nu de tweede natuur. We schminken, je schminken, ieder haar woord. En ik houd enorm veel tijd. En geen kerel die het zuurt. Valse wimpers en masker. Hier verkleien, we zien echt niet klaar. We zien simply de best. Kom nu, installeer de prinses. We zien toch de best. Het is tijd voor een prinses. En vrouw moet op nummer 1. Dan moet een kerel toch van heel goeie hoezen komen. Wilt er dit nog over klassen of niet? Dat dacht ik toch. Ja, dat dacht ik ook.
lekkers. Want je moet één ding niet vergeten. Ik ben om op te vreten. Lekker, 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 lekker. Get lekkers. Lekker, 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 lekker. Get lekkers. Lekker, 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 lekker. Get lekkers. Johnny. Hey, Shin mevrouw, die moet zich nog aankleden. Je komt auditie doen. Ik ben omgekleed. Ja. Dit wordt mijn auditie. Ja, mijn naam is Patty Pam Pam. Oh ja. John, ik ga nu wichtige dingen aan de kop. Dat kan ik tegen Anarchirus leren. Johnny, kom eens even. Pam Pam, wat die hoor. Hi. Nee, ik moet even deze brief vol met girl power persoonlijk aan de spasminister gaan overhandigen. Vrouw Lugenne Prins. Ha, ze kunnen er niet omheen. Ja, ver. Dat Prins hier, ja, ik had er toch wel interesse in, ja. Ja, ik ben eigenlijk vergeten dat ik best wel ervaring had, ja, in de vastelovend. Vorig jaar ben ik metgeweest in de gemeente Brunsum op de praalwagen, ja. Met al die palmen, inderdaad, ja. En de dikke varkenskop, ja. Kom maar, kom met me mee, ja. Zo leeft carnavalisten, carnavalsvriend namens de compleet aangetreden Klinkerigse stadjaarde anno 1833. 1891. Freude dus bezongen staat voor hij in deze prachtige zaal. Nou, binnenhand, daar vertrekken leeft, dames en heren, zelfs onze inmiddels ingeburgerde vanedrager. Hij had er weg dat me even kwijt was, warm gevangen. En daarvoor is nun de bühne vrij voor ons Tanzmarische. Hallo, Ver, entschuldigung, maar dat is denn aus oude Tradition. De Wetzdag, seit de eerste Sitzungen 1898 öffnet de Jarde de Sitzungen. Jongen, dat zijn de nerven, dat ben ik vergessen. Lieve dames en heren. Nun dans voor u het danspaar van de complete Klinkerigse stadjaarde. Hun jardedans, Herr Kapelmeester, muziek.
Maar hartstikke dank, lief. Gardisten, dat is nu natuurlijk de bühne voor het Vienna Hermans Dansverische Europees kampioen gardedans. En de dans voor u, de kampioensdans. Herr Kapellmeister, muziek. Ja, lief Jenna, hartstikke dank voor die schöne dans. En dan willen we die natuurlijk ook namens de Jarde de huisorde overhandigen. De huisorde. Daar zijn van het vuur, dat moet er nu je prins door ver. Dat regelen we dan wel hingen de bühne met het Vienna. Maar we kunnen wel nog uitroepen op het Vienna het rijmol krachtig Vienna Hermans. De Kleinkerkhoutse stadjaarde anno 1891. Hallo, vastelovend. Zo, wat kind van nu? Zullen we via misschien een opmars gedaan? Een kleine opmars naar de Tierk. Zie je het? Ja, dat tun voor Herr Kapellmeister, buitenmars, afmars, klatsmars voor de Kleinkerkhoutse stadjaarde, het Vienna Hermans en de vaandedreger. En dan is het natuurlijk nog een grootste eer om hij voor u aan te kondigen. En een nieuwe buitenredner. Lief dames en heren, uw aandacht voor de spasminister Verkousen. Dat ben ik jezelf. Ja. Wacht. Even de kroon beneden schavelen. Hij moet ze alles zelf doen. Hey. Beste dames tot en met heren. De lui die vragen mij wel eens, spasminister,
Waarom darf iedereen aan meneer pastoor vader zeggen? Alleen de eigen kinder niet. Ik moet nog maar even controleren of ze nog zijn. Nu, de Wink had zich gedreend. De Wink had zich gedreend. We moeten voorzichtig zien met wat we zeggen. We moeten voorzichtig zien. De L1 weerpaus. De heilige Thijs Zelen. Er zat letztens om ik zat te vrienden, joh. Het is niet zo erg dat er wind is, als het maar niet waait. Nu, de welt is de onschuld kwijt. We durven niks meer zeggen, niks meer verzorgen. Niet meer Zwarte Frans. Ja. Niet meer Zwarte Piet. Zwart brood. Zwart werken darf niet meer. Negerputje darf niet meer. Zigeunerschnitzel darf niet meer zeggen. En ik vertel je, op het Tutsch nu. Op het Tutsch is zelfs al de Führerschein verboren. Let's morgen nog bij Feyenoord Roda. Feyenoord Roda zit een man neer van mij met een honk. Wie Feyenoord de ietsje mag het blaffen, dat er eenmaal. Wie het 0-2 wordt, 2 maal. 0-3, 3 maal. Etcetera. Etcetera. Ik zei, meneer, wat deed de honk nu? Met rood en goal maakt. Ik weet het niet, zitten voorkomen pas een jaar. Wie is de stimmung in de zaal? Wat? Kijk toch. Zijn de kalkoenkilo's al kwijt? Het gourmet gewiet afgetraind. Maar die gingen dikke lu. We werden niet dik tussen Christmas en Nieuwjaar. Nee, we werden dik tussen Nieuwjaar en Christmas. Ja. Is er wel? Ja, Lu, dik is dik, dat is maar wie me er tegenaan kijkt. Hoor. Dat is wie me er tegenaan kijkt. De ene is te dik en de andere had erbij. Gaat ze niet nog hinger. Ja. Ja. We hadden de stimmung drin. Ik zou nog maar zo humor beëindigd worden, spas opgehuurd. Nee, over wiet gekald. We zoeken natuurlijk kort bij hem. Ik geloof het, vanmiddag geloof ik toch terug het maankwartier. Hij je heerlijk, kent dat, het maankwartier. Voor zo'n wingbul aan mij. Moet je wiet? Ik zei, nee jongen, ik moest naar kerk gaan, ja. Op zoek naar de jekken naar kop nu. Ik nooit ziet het aan je bogen. Dit ziet waar de sneeman geen last meer had van schmilsangst. Is het wasser übrigens aan de monk, zo de kranken schleert en ongezond. Stut de boeze om de laatste stroof te zingen, vastbesloten om hinger dat zocht te springen. Bleef dan niet lang fakkelen, niet lang hellen. De spasminister moest er bellen, denn de spasminister genau dat deed, wie de knieën, der voor de sneeman steht, en zegt, du schelle jeti, knauset die gemeun. Jef hij die moer, of ik hol mijn föhn. In de hooplu maken zich veel te nerveus nu. Ze maken zich te drukken, werd ze te hees onder de vis. Te warm. Precies wie de kafferongs hij niet, dat is mijn beste vriend. Ze laatst aan mijn Friedeljong zitten. Tussen 2 maal seks kreeg ik het allemaal zo warm. Ik zei, jong, daar zal de zomer wel ertussen liggen. Ja. Ja.
Limburgers zijn gelukkig niet op de kop gevallen. We bekommeren ons nog om de gevallenen. We bekommeren nog om de gevallenen. Onder het motto, niet het vluksje is een vlokkebul. Stijgen de Limburgers de heng oes de mouwen. Sommigen jetsen wiet. Onze Camille. Van het bekende tv-programma Verrek, ik vertrek. Hij moet zich nu terugtrekken hoe het International Olympic Committee. Weet je wie het gekomen is? Ik zal het u vertellen. Hij moet namens het International Olympic Committee een toespraak houden op het diner van de beroemde LVR in Romein. Erkent die partij, de LVR, de lijpe vrienden van Rij. Hij stond op een pakketje papiertje en sprak toen de legendarische woord. Oh, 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 oh. De stuurster L. Rijm aan en zei, Milke, jong. Milke, er staat niet oh, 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 oh. Dat zijn de Olympische ringen. Wel door de totale onzin. Dat kan wel best wel. Ja, Friedel. Wel door de totale onzin. Ja. Stel dich dat eens recht. Ja. Stel eens op van die stoel. Dat hier de goed gevoel. En breng de boezekant van de linkerhand naar de rechterslof. Ja. En zweer met de rechterhand op het hart van de buurvrouw. Ja. Moet ze hem ook zo lang zoeken? En spreek mich dan als een gekke monk nog 4. Het volk van Limburg. Nacht en narren. Zweren eeuwige trui. Aan de totale onzin. En zo help ons. De allerheiligste carnaval. Met alaf. En paf. En knal. En vastelovensvierderen. Het is de hoogste tijd. De grootste moment. Het is een zoiets. Een paar seconden, dan wissen we meer. Wie de prins van deze seizoen zal zien. En met een roffel van de trom. Heten we hem geweldig welkom. Als prins van het seizoen 1891. 2018 werd Oeserhoffen prins Ron de Eerste. Prins Ron. Een korte reactie. Fantastisch. Ja, bedankt. Prins Ron, bedankt. En de wits en de prins werd gekozen. Er werden andere kandidaten teleurgesteld. En dat wolen we niet van de Kleinkirchhoffse stadjaarden. En 1891. Ron, dan hoef ik niet alleen te doen. Nee, Prinsenwoord, Prinsenkapel. Nee, we houden toch meer gedaan aan een beetje de vrouwelijke kant van de carnaval aandacht. Oh, dans Mariesje. En daarom is hij... Voor dich. Dans Mariesje. Daarom is hij... Wat is dat? Daarom is hij door... Ja.
maagd van de Limburgse Jungfrau Sonny! Jungfrau Sonny! Alaaf allemaal! Alaaf allemaal! Jungfrau Sonny. Wanneer Engeling oesje van elkaar is, dan is het wel heel Jungfrau Sonny. Jungfrau Sonny. Jongens, verhoud dat je zat vrouwen aan de macht. Belachelijk! Hé, ho. En daarom is hij neer voor de prins en neer voor de jongvrouw. Daarom is hij voor u. Nee. Roffel, Nee. roffel. Nee. Wat is toch, hé, man? Let's do it, Room. Maar Kan me jij zeggen wanneer ik op moet komen? Bouwer Netteke, Bouwer Netteke. Bouwer Netteke. Wat doet die twee? Netteke, du bist der Bauer van de Treigestirn, precies zo wie in Köln. Köln? Ja. Wenn's du met dat pekje onder de doomkunst met Adam nu, werd ze gegarandeerd net aangerand. Zo. Ja. Nee, dat is toch als waar. du met dat kletje door onderlangs loopt, bent ze zo gaaf. Netteke roft nu gewoon eens leuk. Alaaf tegen hem. Alaaf. Och. Zo. En dan is nu natuurlijk het woord aan de prins. Oh. Ja. Oh. Stond ik hier wie voort verbrand. Ja, ja. Alaaf. Ja. Alaaf. Ja. Voort verbrand. Ik heb me geen zo op verheugd. Had ik nu 2 concurrenten nog staan. Jongens, zo heet dat toch het Rijgestirn in de hoogborg van de vastelavende Köln? Ja, wat Köln? Köln. Flauwe Köln, zoals ze bedoelen. We zitten hier in Limburg, ja. En ik heb me verheugd om hier stralend iets te staan. En nu sta ik hier wie zo'n afgezoten pauw. Ja. Luister, er wordt allerlei fantastische kandidaten. En dan had ik met de garde overladen en inderdaad, we weten wat we maken. Het Dreigestirn, precies zo in Köln was. Dus er zit nu het officiële Dreigestirn van Limburg. Prins en jongvrouw en bouwer. En het schöne is, dat is 3 keer geld verdienen. Wat? 3 maal. Er kan 3 maal zoveel zalen langs, minstens 40. En er kan zeker 2000 euro per optreden. 40 zalen? Ja. Betaalt dat zo jot? Zeg, 40, ja. we zijn van dan ook echt gewoon het enige Dreigestirn in gans Limburg. Oh, heerlijk. Ik ga allemaal eens een keer een triootje Ja. willen doen. Precies. En er zit er een onafscheidelijk trio. Verkoelt het toch niet? Jij even zo Netteke ook niet. Want wel even nog een daad. Ja, we moeten dan maagd werden. En jongvrouw en verwossen van de Sonny dat er nog maagd is. Van het Netteke. Och nee, zo geit er wel weer. Dat bent je toch zeker zelf schuld of niet? Jongens, ja. Ik geef jou het woord nu aan zijn hoe heet Ronde Eerste voor zijn motto. Waarom du bist? Leef narren en narinnen. Ik kom even fresh naar binnen. Ja. Ik kom even fris naar binnen. Maar één ding merkt ik wel. Ja. Maar één ding merkt u wel. Stimmung in de zaal. Drek is geen stimmung in de zaal. En ben ik nu? Nee, één moment. Ik ben nog net fertig. Allah! Nu bist du. Dank je. Leef vastelavondsvreugd en vooral vreugd. Ik wil een woordje van welkom heesen hij in de gemeente aan het college met de fijne BMW. Dank je. Nou, Alexander, nu ik. Vastelavondsgekken. Vriend van de seizoensgebonden extase. Leef, lui, Outremunt. Nee, dat is goed. We zijn herder, hè? En Netteke Bouwer, had ze ook nog iets van een lijfspraak? Ja, zeker. Hoeft geen kerel te zijn om bul te hebben.
En? Ik ga nog een motto. Wat, hè? Ik ga nog een motto. Wir trekken alle zalen af. Wir lopen binnen Limburg en af. Ja. Wir lopen alle zalen af. Oh, ja. En trekken binnen Limburg en af. Limburg en af. Geweldig, geweldig. En dan... Geweldig. En dan kent nun... Iedereen kent vanaf nun het Limburgse draaigestuur. Herr Kapelmeester, finale. Mensen, leef vandaag de dag van het leven. Leef vandaag de dag van uw leven. Leef uw geluk en leef uw goed. Leef de lang om iedere stoep, op al laaf en loodje kom. Leef vandaag de dag van uw leven. Leef uw geluk en leef uw goed. Leef vanaf en ieder kind als de laag en loodje kom. Maastricht is niet breed, maar Maastricht alles lang. Maastricht is de stad van de gezellen van de zang. Niks is te lastig en niks is te zwoer. Want vriendschap, dat is nou juist de kracht van de school.
Lieve dames en heren, carnavalisten, dat worden we dan de koer 2018. We hopen dat er een schöne avond had gehad. En ik wil toch nog kort even iedereen bedanken. Ik weet het is spier, maar uw applaus vuur. Het Madame Koer Orkest onder leiding van Mo Jones. Oet Weert, Mark en Willemien. Oet Mestreek, en dat is een ganse groep. Mr. Loco Loco. Kom zie, kom sa. En mij de enige echte. Oet Kerkhoor, de katjes van Dance to Move. Oet Landgraaf, ons Europees kampioene Vienna Hermans. Oet Amsterdam, Stephanie Vis Stepdans. Ook uit Amsterdam, ganz toevallig Pieter Roberts, Miss Travestie Europa. Achter op de trap, Oet Kerkhoor, de Klemkerkhoorse Stadsjade 8 zingen op een analyse. Daartussenin de geïntegreerde Gilbert Petit Oet Udersloten. Ons Kerkhoor, onze spasminister Verkousen. Ja, dat ging goed zo. Oet, Mestreek, Katja Hens. From Valkenburg, Mr. Tij Kikken. Oet Heerlen, Winkbult City, Ridder Dion. Oet Limerick, Carwash, Cartouche. Oetremmen, Netteke, Risi Kommans. Ja, toch grotendeels Oes Kerkhoor, toch Senneke Johnny, Mark Hellemans. Ja, en achter de bühne gebeurt natuurlijk ook, ben ik en de vergeten. Nee, wat leuk. Achter de bühne, heel veel werk, onze floormanager Erik Hellemans, voor Bissen. Ja, kom maar, kom. Ja, dat is hem. En natuurlijk ook vanavond hartelijk bedankt aan onze geweldige regisseur Rudy Videk. En met me niet mocht vergeten, ben ik zelf, dank je. En natuurlijk het ballet, het showballet, het geweldige ballet Fame Excited. Ja. Daar wordt gelachen, er wordt gedanst, er wordt gezongen. Madame Koer, met vooral maar ook zeker met genomen. Madame Koer, maak je klaar voor de kou. Houd ik maar vast, straks heb ze last. Moet iemand dat je, t'en est toujours. Madame Koer. Madame Koer, er werd gelachen, er werd gedanst, er werd gezongen. Madame Koer, weet je nou, maar ook zeker met geen jongen. Madame Koer, Madame Monsieur, meneer de vrouw, dat jammer met je. Madame Koer. Dank u wel. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Stienstra, Rabobank en Wiertz Company.